Niet recorden. Ele. Jouw voet aan die kast niet, man. Oh. Eli. Hey. Die een box zit, laat die niet goed rondgooien. Eli. Hey. Boy. Jij moest naar je komst. Ze vangen coisas que te indicam. Pois a mãe. Jij moest het nou. Ja, man. Hey. Gaan we niet zo mijn koning. Ja, wat is de mijn koning? Oh. Ja.